Zo, maar dan weet ze niet meer dat er op de stoel ligt. Dus pakken ze weer het angenzoete kaas. En dek hem er weer bovenop. Ik word het helemaal kwijt, maar zo gaat het wel. Ja, dat is ook zo. Dus ook voor alle neuere luisteraars. Is een stoel gewoon een pronkstuk in die slaapkamer? Dat moet definitief even weten. Oh ja. Of is het gewoon een object om die kleier op te mieteren? Hoe ze denkt van, dit moet nog niet in de was en Ken ik me ken ik me nog aan. Ja. Gewoon Maar- nog een keer aandoen. En ligt er vervolgens 2 weken. Hè? Ja. Dat is wel maar dat is een zo'n vrees. ding. En dat stapelt zich op en dan zie ze de stoel niet meer. En dan zie ze ook niet meer wat ze 2 weken geleden erop heeft gegooid. Van ze dacht, oh, dat kan ik nog wel dragen. Maar nu is het eigenlijk gaat te warm voor dat ding. Dus leg ik maar weg, want volgende week wordt het toch slechter weer. Maar dan wordt het zonslag weer. Dat het eigenlijk te koud is voor dat stuk. Maar dan lukt ze hem liggen omdat de voorspelling volgende week zo is. Dat ze misschien dan wel aan kan doen. Maar dan weet ze niet meer dat er op de stoel ligt. Dus pakken ze weer het angenzoete kaas. En dek hem er weer bovenop. Ik word het helemaal kwijt, maar zo gaat het wel. Ja, dat is ook zo.